Maar ik heb mijn eerste kaart binnen. Ja. En die vind ik mooi. Ja. Van mijn zwager Adrie. Ja, niet Adrie, maar Adrie. Ja, het is op zijn Brabants. Maar ja, de dame zit nou weer met de kont boven de kachel, dat weet je. En het wordt mistig, ook dat wordt het weer. Het is niet fijn weer voor mij ook, nee. Vooral die mist niet. Maar oké, lieve vrienden, ik zou zeggen, geniet gewoon nou van je avond, het is geen namiddag meer. Een hele, hele goede namiddag, lieve vrienden. En welkom ja, bij een nieuwe vlog van Corine en de Beestenboel. Ik zie er niet uit, ik weet het. Ik zit ook lekker in mijn pyjama en ik duik er zometeen nog weer even een uurtje in. Want niet dat ik ziek, ja, wat heet. Het is wel ziek zijn, maar niet een virus of wat dan ook. Nee, ik heb gewoon migraine. Maar het begint al te zakken, dus ik duik er straks nog wel weer even terug erin. Maar in ieder geval, het is vandaag zaterdag de 10e van de 12e. En het is, de tijd is 16:43, dus ik duik er nog even een uurtje erin. Maar ik heb mijn eerste kaart binnen, ja. En die vind ik mooi, ja. Van mijn zwager Adrie. Ja, niet Adrie, maar Adrie. Ja, het is op zijn Brabants. En anderen zouden inderdaad zeggen Adrie, A-D-R-I. Maar het is Adrie. Nou, hartstikke leuk. Die komt er daar ook te hangen weer. Dankjewel, lieverd. Je weet wat ik gezegd heb. En, maar het komt allemaal wel goed. En nou ja, ik ben er vandaag ook niet uit geweest, niks. De meiden laat ik gewoon niet in de tuin, die redden hun wel. Nou legt er één op de bank en de ander die zit in de vensterbank. Dus ja, laat maar lekker even gaan en zometeen even een broodje eten. En dan ga ik weer even terug naar bed, even toch wat linder op smeren. Hopen dat dat helpt. En zo niet, ja, dan heb ik pech, want ook mijn medicijnen die zijn zo goed als op. Ja. Moet maandag bellen. Ja, ook dat nog. Ik was vergeten. Zou ik al gedaan hebben. En dan weet je dan inspreken. Ik hoef dan niet specifiek om voor 10 te bellen. Nee, ik moet gewoon inspreken. Ook makkelijk. Ja, maar in ieder geval. Komt allemaal goed, lieve vrienden. Mijn excuus dat ik er niet Florians eruit zie. Maar dat heb je wanneer je wat markeert. Ja, en migraine, ik heb het niet vaak. Dat is zeer zeldzaam, maar wel heb ik wel dagelijks hoofdpijn. Maar dat is dan weer chronische hoofdpijn. En ik heb nou echt migraine. Tenminste, het begint nou te zakken, dat wel. Maar ja, het moet helemaal weer wegwezen, weet je. Dan voel ik me weer beter. Maar het komt allemaal wel weer goed. Dat... We hebben nog een hele avond te gaan en ik moet ook nog, ja, en er moet ook weer gedaan worden, een vlog in elkaar zetten. Ja. Maar oké, ook dat, gisteren heb ik trouwens ook niet gevlogd, nee, heb ik niet gefilmd. Nee, echt niet. En nou ja, vandaag weer voor het eerst, ja. Ik denk, nou, het moet toch maar even weer gebeuren, omdat ik ook een hele mooie kaart heb gehad van mijn zwagertje. Ja. DLP, cadeau. Ik ken dat niet, DLP. Ik heb wel andere merken gehad. Ik zie de gaatjes hier. Oh, dat is van die blaadjes. Oh, ook leuk. Speciaal voor mij een bosje rozen. Ja! Fijne feestdagen. Dat heeft hij zelf opgeschreven. En gelukkig nieuwjaar. Ja. Met andere woorden, het is niet eens een echte kerstkaart. Maakt ook niet uit hoor. Nee. Ik vind het gewoon wel lief. Ja. Maar oké, lieve vrienden, ik zou zeggen, geniet verder van jullie namiddag en avond. En smakelijk eten voor straks. En tot later.
Zo, lieve vrienden, daar zijn we weer. Ja, het is inmiddels 18 uur 21, zeg maar tegen half 7. Ik ben nou wel weer aangekleed, maar ik ben nog niet opgemaakt. Nee, daar had ik het fut nog niet voor, maar aangekleed ben ik wel. En dat was ik gisteren dus niet. En toen kom ik pas ook om even zien, pak een beetje 6:15 eruit. Ja, richting 6:30 liep het toen al. Dus ja, nou ben ik er iets eerder uit. En ik ben er wel vaker uit geweest om ook de meisjes naar buiten te doen, et cetera. Dus ja, dat is allemaal wel gelukt. En althans niet wezen lopen, maar gewoon in de tuin. En dan heb ik een haak in mijn nagel en dat is ook niet fijn. Nee, nou, zometeen eerst maar doen. En dan zullen we weer gaan eten en dat wordt gewoon brood. Ja. Want ook dat brood moet op. Ja, ik had, ik had twee hele broden wel gesneden, maar het moet wel op. Ja, en de meisjes lusten het ook. Die vinden het heerlijk. Dus ja, dan geef je die toch ook. Ja, waarom ook niet, hè? Ja, dat hebben ze verdiend, vind ik. Ze zijn zo lief, behalve de net boven begon Rijka weer tegen Gandalf. En dat wil Gandalf niet. Nee, Gandalf wil wel spelen, maar niet op die manier. Dat is veel te wild wat Rijka doet. Hé, en dat wil Elwing niet eens, dat wilde gedrag. Maar ja, de dame zit nou weer met de kont boven de kachel, dat weet je. En het wordt weer mistig, ook dat wordt het weer. Het is niet fijn weer voor mij ook, nee. Vooral die mist niet. Maar oké, lieve vrienden, ik zou zeggen, geniet gewoon nou van je avond, het is geen namiddag meer, nee. En ik zal zo meteen de meisjes ook even verwennen en dan televisie heb ik ook al aan, er is alweer een kerstfilm bezig, dus ja, dat wordt weer genieten. En ik moet een vlog in elkaar zien te fabriceren, ja. Dus het komt allemaal wel goed, lieve vrienden, ik zou zeggen, geniet ze en tot later. Zo, lieve vrienden, ja, ik kom jullie even mededelen dat ik eigenlijk met een video bezig ben, CQ-vlog. Die is nou aan het uploaden naar de computer toe. Daarna kan ik hem naar YouTube brengen. Dat komt dus allemaal goed. En in die tussentijd ga ik me nou zo meteen klaarmaken om met meisjes te gaan lopen. Wordt wel weer eens een keer tijd dat ik dat ga doen. Ik voel me weer top, momenteel. Dus ja, we gaan de kou in. En het is 2 graden boven 0, maar vanwege de wind voelt het aan als 2 graden onder 0. Dus het is wel warm aankleden, dus vest aan, winterjas aan. Rijka die kleed ik ook aan, want vorige week dat ook zo koud was. Nou, ze was helemaal aan het trillen, en de haren stonden recht overeind. En ik heb van Karin wel doorgekregen met kleurtjes erbij. En wanneer er niks aan de hand is qua kou, hè, wat is koud voor een hondje van haar kaliber. Elwing heeft dus nergens last van, want dat is een husky plus een border collie, die hebben geen last. Maar zo'n klein hondje, ze hebben amper wat haar en dat staat al recht overeind. Dus de wind, de kou die heeft veel meer kans om bij dat lijfje te komen. Nou, je wilt natuurlijk niet hebben dat beestje onderkoeld raakt. Nee, dus ik heb even wat gepakt. Ja, ik heb geen echte hondenkleding. Maar ja, babykleding ken ook. Ja, toch? Dus dat gaan we gewoon doen. Ja, ik wil er wel even warm aankleden voordat we naar buiten gaan. Dus we gaan het een en het ander even passen. En, ik had wat op de logeerkamer nog leggen. Ik denk, nou, we hebben het daar. Proberen. Want ik heb wel een jasje gekocht voor haar. Dat is gewoon een hesje. Maar dat is op de buik nog weer koud. Want het is op de buik open dan enkel maar een riempje met klittenband. Meer niet. Dus ja, op de buik heeft ze dan eigenlijk niks dan enkel op de rug. Maar het moet ook op de buik. Dat is nog lager op die grond. En als je grondvorst hebt, nou, dat wil dan goed koud zijn, weet je. Dus ik ga er zo meteen even aankleden. En even kijken of het kan allemaal wat ik in mijn hoofd heb. En dan zien we wel weer, ja, dus kom ik straks voordat ik naar bed ga nog wel weer even retour bij jullie. Ik zou zeggen, nu ga ik, want het is ook al laat, het is, hoe laat is het, 1:59, dat is bijna 2 uur, oei, maar ja, komt goed.
zeggen, hou gewoon vol goede moed en tot later. Zo, lieve vrienden, ik zeg, ja, het is uit met de pret, daarom zit ik dus op bed. Ja, er is een tijd om te komen en er is een tijd om te gaan, daarom ben ik mijn bedje maar ingegaan. Ja, ik ben moe en ik ga lekker mijn oogjes dicht doen. Ik heb hier kandelen bij me. Ja. En daar ligt Elwing al. En Rijka, nou die ligt daaronder. Ja, die ligt er echt helemaal onder. Dus ja, dat dus. Dat ik ga lekker slapen. Ik ben echt op, back af. Waarvan, ik weet het niet. Maar het zal ook wel door weer leggen. En ja. Hé, kereltje. Dus ik zou zeggen, lieve vrienden, welterusten, slaap lekker en uiteraard morgen weer gezond opstaan.